Ja, dit wie het plak. Nu en Jelien ben ik met een training van de Sutteringgroep heb ik hier een hartstilstand gehad. En ben ik in Kosakken. Gist deer letterlijk, zeg maar. En hier ben ik gereanimeerd. Onder andere met gebruik van een AED. Zonder deze groep meisken, wie Sietse Vlietstra uit Burgum de net meer west. Doet hij nog een Ievelien een hartstilstand krijgen, kwamen zij dadelijk in actie om zijn lippen te redden. Ik zag iets op de groen lezen en ik zag iets van een gasp, een laatste gasp, een uitademing, een inademing, uitademing. Toen dacht ik van nou, hier moeten we heel snel handelen. En dat is hartmassage aan. Een paar hoezen verderop bij Henk de Groot leidt een AED op de kapstok. En die waart in zo'n hasten ophellen. En daar stond mijn grote neef Henk en die zei, Sietse AED. En ik denk, nou, prima, ik pak dus die AED. Dus de tas, die heb ik uiteindelijk samen aan Henk. En die had hem mij dan. En de AED zit hierin, met alles wat erbij maakt. Bart wie ek kon het hut draven en weet als politieagent hoe hij omgaan met zijn situatie. Hij sluitte de AED om bij Sietse. Je handelt naar omstandigheden. Je ziet iemand waarvan het hart het niet meer doet. Dus in principe, ja, cru gezegd, is die dood. Dus je probeert er alles aan te doen om die man leven te krijgen. Dus een t-shirt kapot scheuren, die stickers erop en gaan. Dus het is om de meesten te tanken, maar ook om de AED. Ja. Dat jou hier nog staan. Ja. Ja, dat achteraf ben ik me dat heel goed bewust dat alles wat nodig is, zeg maar, voor een goede reanimatie. De AED wie er toevallig, mensen die een beetje niet kennen. Dus ja, dat heeft mij gewoon die eerste 20 minuten hebben ze mij gewoon zo goed houden. En we hebben kennis gebracht dat ik er geen keer aan oorhouden heb.